We zijn hier bij het Open Nederlands kampioenschap krulbollen. Open wil zeggen dat dus iedereen individueel zijn ploeg kan samenstellen uit zowel Nederland als België. Kun je bollen op wanneer? De ploeg van Patrick Bouwensteen, de ploeg van Christiane van Moel. Ja, kameraad, kan geen kwaad. Mijn bol is nat ook hoor. Vallen. Ja, is goed. Tweede. Ik ben lid van mijn 15, dus ik ben 21 jaar lid. En daarvoor kwam ik bij mijn opa hier bon. De zondag apart op een baan. De oude man die was hier een spelletje aan het spelen. En ik was wel aan het trainen op een andere baan. En zo langzamerhand, ja, als je wat meer traint, word je wat beter. En om duur mocht ik geen meedoen de zondag. En dan op mijn 15 ben ik lid geworden. En dan ben ik de wedstrijd met hen meespelen. Nee, ik zet erop. Nee. Tomme. Chito. Ik speel al bij mijn eigen vrouw hier en bij Fred Lammers. Dat is gewoon een vaste ploeg, gaan we al een jaar of 3, 4 doen. Maar gaat dat een beetje bij een vrouw spelen? Ja, ik heb nog geen probleem mee. Nooit ruzie? Nee, gaat goed. Als we bij elkaar zijn, tegen elkaar, dat maakt niet uit. Alle zaterdagen als we tegen elkaar zijn ook. En de ene had hij wint, zit s'avonds dan op de bank van wie heb je ook weer verloren? Ja, dat is gewoon gezellig. Maakt niet uit. Krulbollen helaas beperkt tot West-Vlaanderen, Oost-Vlaanderen en Zeeuws-Vlaanderen. Maar het wordt ook nog gespeeld in de overzeese gebieden, waar vooral de Vlamingen pioniers waren. En dan denk ik aan Canada en Amerika. Het gezelschap is leuk, het spel zelf op zich ook. Het is gewoon leuk. Zelfde mening. Ik bollen ongeveer al 60 jaar. 60 jaar. Het is een echte mannensport eigenlijk. Ja, dat is waar, maar toch is het leuk om tussen het gezelschap te zijn en al die venten. Ander dan 2 bollen dicht leggen. En we kunnen met een touw niet meten, dan nemen we een strootje. En dan kan we een klein stukje van afknippen en bij dat strootje kan je heel secuur meten om te zien wie er wint. Maar ik zag aan het meten al, ik zag Peter meten en knippen. Ik zeg, dan valt hij bijna tussen en bij ons hebben we nog plaats over. Dus als ik hem zou meten, had ik als zoiets van we winnen. We hebben 2 punten, dus klopt hè? Nee, niet goed. Nee, niet goed. Godverdorie toch, hé. Jongens, dat moet gewoon afbonden, zulke ding. Ja. Ja, anders kunnen we nooit niet winnen. Oh. Ja, gewoon. We zeggen dat het een hele spannende wedstrijd was. Het ging mooi gelijk op. Dus we hebben niet slecht gespeeld. We hebben toch een ploeg afgespeeld die normaal gezien elk jaar in de top 3 speelt. Dus ik vind dat we niet mogen klagen. De spanning is er weer af. Ik kan weer een pintje drinken. En op baan 3 de ploeg van Zoos van Ballen tegen de ploeg van Sandra Blagen. Mevrouw, wat bent u aan het doen? Wat bent u aan het doen? Aan het lezen voor de bon, nee. Dus die moet tegen elkaar. Het eerste en het tweede, en dan wat we het drieën. U bent eigenlijk gewoon de wedstrijdleider. Ja, leider precies. Ik schreef in en ik roep dus af, dus geef dan een keer hier. Wij zijn sinds een aantal jaren gelukkig weer gestegen naar een ledental boven de 100. Dat moet je natuurlijk hebben van een aantal groepen. Eén groep is natuurlijk de wat oudere mensen die bijvoorbeeld met pensioen gaan en hier een prachtig tijdverdrijf aan overhouden. Dan zijn we ook een paar jaar geleden gestart met een jeugdclub. Tot op de dag van vandaag hebben we daar nog ongeveer een 10 jeugdleden. En de leeftijdscategorie tussen de 7 en de 10 jaar overgehouden. En daar proberen we wat moois mee te bouwen. Als mijn zoon 2 jaar in de hof was,
En dan was hij om de 14 dagen in het weekend bij mij. En dan stelde ik hem 5 keuzevragen wat dan we gingen doen. En als ik dan een keer bollen verhad, zei hij zelf op zijn leeftijd, papa, heb nog iets vergeten, gaan we niet gaan bollen? En dan zei hij altijd, we gaan bollen. Ja, ik ben er gewoon mee opgegroeid en mijn papa heeft mij dat geleerd. En omdat ik dat redelijk goed kan, daarom is dat ook leuk. Dus samen met mijn papa en onkel Danny. En dat is leuk. Op baan 2, de ploeg van Hans de Poort in de ploeg van Asiel zetten. Asiel. Aan de ene kant is het ook een topsport, vind ik wel. Er is ook heel veel fanatiek zijn er. En als ze verliezen, ja, er zijn ook wel mensen die zijn dan kwaad. En ik ben alleen maar kwaad als ik verlies en dat het me mij ligt. Als ik zelf slecht gespeeld heb. Ik ben kwaad op mezelf, ik sta nooit kwaad op een ander. Goed, 4 noot. Oh, ze gaan schieten. Kun je niet. Proficiat. Slecht gespeeld. Ja, we hebben tref verloren. Die man speelde goed. We hebben er niet gespeeld, ik had mijn eerste partij gespeeld. Proficiat, mooi geschoten. Oh, dan gaan we nog een keer aan de bar drinken. Krulbol heeft zeker toekomst. Vroeger, ja, sociaal evenement wat het krulbol eigenlijk is, dat werd wat meer gewaardeerd. Alleen ik heb het idee dat dat weer terugkomt. En je zal je moeten aanpassen naar de huidige tijd. Hoe is het maatschappelijk leven op dit moment? En als we dat doen, dan denk ik zeker dat er toekomst in is.